Ja, ik heb Henk nooit persoonlijk gekend toen hij nog rijder was. Ik heb hem pas eigenlijk toen ik zelf rijder was en dat ik Henk nog met zijn rolstoel op de wedstrijden en zo tegenkwam. Als rijder herinner ik mij eigenlijk niet als tegenstander, maar ja, vooral van het legendarische Venkel-team. Dan als ik de naam Henk van Mierlo hoor vallen, dan zie ik dat wit-blauw-rood Venkel-shirtje. Dan denk ik aan de strandrace, dan denk ik aan ook Lommel-wedstrijden, waar ik hem toch ooit wel heb zien rijden. Internationale wedstrijden bij ons in Hechtel destijds, die voorjaarswedstrijden. Ja, samen met Leo Combé en andere toch wel, vind ik, legendarische Nederlanders. Ja, hij is ook maar gewoon een heel nuchter jongetje. Ja, het is niet een rijdertje wat nog niks mee heeft gemaakt. Roland heeft gewoon nog een hele lange weg te gaan. Hij wil alleen maar winnen. Tweede is voor hem geen optie. Het is één groot gekhuis hier. Je ziet van alles. Zoiets moet je meegemaakt hebben, zoiets kun je niet uitleggen. Living for the weekend, je leeft gewoon een hele week voor het weekend. Dus ik denk niet dat er een betere titel mogelijk was voor een film die over motocross gaat.